In de uniformen, ook hier bij de marketensters. Stokbrood steekt uit het mandje. Ook dat hoort bij de regels, Wim. Ja, ook dat hoort bij de regels en dat moet vers zijn. Maar ik kan me voorstellen dat je nu tijdens de optocht geen vers stokbrood hebt, maar iets wat erop lijkt. Zo dadelijk, wanneer deze dames op het feestterrein zijn en beoordeeld moeten worden als marketenser en ze gevraagd worden om bijvoorbeeld een stukje brood of worst of kaas af te snijden, ja, dan heb je vers materiaal bij je. Want in dat mandje zit alles, een plank, een mes. In dat mandje zit een plankje, er zit een handdoek. Hè, want je moet eerst je handdoek uitspreiden, daar een plankje op. En dan moet je een stukje brood afsnijden, worst afsniden en kaas. En het volgende moment word je verzocht om een borreltje te tappen. En er wordt ook opgelet hoe je dat borreltje tapt. En vervolgens, als het borreltje getapt is, moet je dat aan een van de omstanders geven. Dus niet aan het jurylid om hem te beïnvloeden. Nee, aan de omstanders. Okay. En is dat ook nog voorschreven terwijl we naar Sint-Jozef Sint-Geertruid kijken? De keizers en het koningspaar achter elkaar van deze grote schutterij. Uit, zoals we dat in Limburg zeggen, Sint-Gieteren. Is dan ook nog bepaald wat er in het vaatje zit? Kan er alles in? Nee, er is niet vastgelegd wat erin moet. De keuze wordt gemaakt uit jonge oude klaren. Of vieux. Of natuurlijk een Limburgse bitter.